Broer Herre wie er juist er net bij doet Epke het goud pakte. Maar vanzelfs is hij hartstikke grutsk. Voor de tweede keer wereldkampioen. Een bijzondere prestatie vindt Herre. Ja, dat doet bijzonder en het is misschien wel extra bijzonder, want de kerst is een keer winnen, maar om eigenlijk nog al een periode langs is maar aan te tonen dat ze het beste is, dat is misschien wel knapper. Dus dat bewijst dat hij dat hele goede dingen doet, heel bewust bezig is met die sport en zich steeds nog toch ontwikkelt. En dat is eigenlijk wel heel mooi om te zien. In het Epke Zonderland Turncentrum op het Jereveen kon squalbenjoert in de kunde komen met de turnsport. En vanzelfs had ze jongen hoe het Epke wereldkampioen waard. Ja, spannend. Ik was wel heel blij. En dan? Ja, ik zat gewoon voor de tv en ja, ik vond het ook heel spannend. Je is toch dat die eerste weer zo? Ja, ik dacht dat wel, ja. Ja, ik had echt gewoon verwacht. Ja, nou, hij zit op een bank, dan vinden we het best spannend. En dan mijn moeder dacht ook van dat hij eraf zou vallen, maar toch hij werd eerste. Toen waren wij op de bank aan het zitten en toen waren we aan de televisie aan het kijken. En het was spannend, hè? Na je turntalenten ben dus al het ontoefenen voor gouden medailles. En ik Epke zit nog net op zijn hichtepunt. Ja, qua moeilijkheid zit hij heel haast op zijn top. Als theoretisch jos dan kan hij die vluchtelementen die hij nou 2 keer combineert, kan hij alle andere binnen dan is 4 achter elkaar. Nou, dat is heel veel risico, maar levert nog wel wat extra punten op. En daarnaast, ja, in net heat kan hij nog wel wat beter. Epke vliegt morgen weer naar Nederland. Sportstad Jereveen liet weten dat er deze vreed een beskierde huldiging wijzen zal.